In Sas van Gent zijn ze het zat om van hun sokken gereden te worden op zebra's. Ik steek hier 6 keer op een dag over. En er zijn meer auto's die doorrijden dan stoppen. En verder in deze uitzending. Wel of niet stemmen morgen. En wie de allerbeste bolussen bakt. Goedenavond. De bewoners aan de Westkade in Sas van Gent zijn de auto's en vrachtwagens die langs razen helemaal beu. De huizen trillen en op zebrapaden is het onveilig, klagen ze. Dat klagen doen ze al jaren, maar er verandert niets. En daarom ondernemen ze nu zelf actie. Bewoners hier in Sas van Gent zijn het eigenlijk al jaren spuugzat. Want hier op de Westkade wordt veel te hard gereden. 50 is nu toegestaan, maar de bewoners willen graag 30 km per uur. Ze zijn nu een online petitie gestart. Denk aan ons, 30 km per uur. En ze hopen dat er wat verandert. Ik ben de petitie begonnen om aandacht te vragen voor de Westkade, voor het verkeer. Daar hebben we best wel last van. En de onveilige situaties rondom de zebrapaden. Eigenlijk met angst en beven. Ik steek hier 6 keer op een dag over. En er zijn meer auto's die doorrijden dan stoppen. En het gebeurt wel eens dat aan de ene kant de auto stopt en dan denk je kan over. En dan aan de andere kant rijden ze door. Dus dan sta je nog halverwege te klungelen. Dus het is eigenlijk vreselijk. Voor Nathalie en haar hulphond is het nu elke dag een gevaarlijke tocht naar het uitlaatveldje voor de hond. Ze is dan ook erg blij met de protestactie. De 30 km per uur bordjes zijn misschien dan wel illegaal opgehangen. Toch helpt het al een beetje, merkt ze. Want ik heb nu al gezien met de actie met die borden, dan zie je al dat mensen al iets zachter rijden. En dan zien ze je toch al aankomen. Ja. Dus het scheelt wel al wat. Maar de overlast van het harde rijden zit hem niet alleen in de onveiligheid bij de zebrapaden. Maar ook wordt de weg door de zware vrachtwagens volledig aan gort gereden. Daardoor ontstaan er weer kuiltjes in het wegdek. En dat merken ze goed in de huizen langs de Westkade. Het lawaai, 's ochtends, om 4:30 begint het verkeer al op te starten. En dan is het best lawaaierig, vooral als je voor aan straat slaapt. En het trillen. Ja, je voelt gewoon het huis trillen als er echt een hele zware vrachtwagen door de straat rijdt. Het probleem van de Westkade is al jaren bekend bij de gemeente Terneuzen. Toch nemen ze amper maatregelen. Ze beweren dat het niet mogelijk is. Raadslid Johan Hessing denkt er anders over. Als ik kijk bijvoorbeeld in Axel, waar ik zelf woonachtig ben, daar was ook een 50 kilometer weg. En daar is ook stukken zijn 30 kilometer geworden. En dat is een hele verbetering. Maar waarom de gemeente Terneuzen hier in Sas van Gent geen maatregelen wil nemen, is volstrekt onduidelijk. Zelfs toen er 4 jaar geleden een hoorcommissie was, na veel aandringen door bewoners, veegde de gemeente uiteindelijk alles van tafel. Kijken van jongens, wat gaan we hier aan doen? Want we kunnen natuurlijk wel zeggen van ja, het is niet mogelijk. Kijk, de Wegenverkeerswet geeft allerlei mogelijkheden om uitzonderingen te maken. En daar moeten we gewoon gebruik van maken. Nathalie hoopt dat er snel een 30 km per uur zone wordt ingesteld, want dit gaat volgens haar echt een keer fout. Ik heb zelfs al een keer gehad, dan stond ik hier te wachten. Er stopt er een auto. Je denkt, oké, ik kan oversteken en de auto erachter denkt ook, ga inhalen. Nou, dan heb je nog bijna prijs. Dus ik had altijd gezegd van, als er ergens een punt is waar ik mogelijk de fout in ga of aangereden word, dan is het hier. Met de verkiezingen in aantocht lijken de verschillen in opkomst in Zeeland opnieuw groot te worden. In Veeren is de opkomst traditioneel hoog. In 2022 ging 71% stemmen met een piek van 81% in Meliskerken. Ik denk dat mensen gewoon over het algemeen het belangrijk vinden om hun stem ook te laten gelden, zeg maar. Er zijn heel veel mensen met een christelijke achtergrond hier op het dorp. Het is echt wel een dorp met een kerkse achtergrond, zeg maar. Dat geeft ook, denk ik, verantwoording. Ik ben ook van plan om op een christelijke partij te gaan stemmen en daardoor mijn stem te laten horen ook voor de gemeente. Bij deze school in Vlissingen stemden 4 jaar geleden 380 mensen, 20% van de stemgerechtigden. En dat is zelfs voor Vlissingen, waar minder dan de helft van de bevolking stemt, erg weinig. Ik ben er nog niet zeker van, want ik denk dat het heel weinig helpt.
Het blijft allemaal hetzelfde hier zo en het verandert heel weinig. En dingen die ze moeten doen, doen ze niet. Ik vind het wel belangrijk om mijn stem te laten horen. Ja, waarom niet? Nee, om de hele simpele reden dat ik er gewoon geen vertrouwen in heb. Vanavond hebben we op onze Instagram-pagina een live Q&A over de gemeenteraadsverkiezingen. Verslaggever Simone Gideons gaat in gesprek met een deskundige en stelt jouw vragen. Die kun je insturen door te reageren onder de live video. Om 7 uur begint dat. Opsporing Verzocht besteedt vanavond aandacht aan de mishandeling van 2 jongens in Goes. De politie bracht eerder al beelden naar buiten over de zaak. De jongens maakten een grapje tegen iemand die buiten een snackbar aan het wildplassen was. Daarna werden ze door hem en een andere man achterna gezeten, zwaar mishandeld en bedreigd met een vuurwapen. In de uitzending van Opsporing Verzocht vertellen de vaders van de 2 jongens het verhaal en hoe het met hun zonen gaat. Zeeland krijgt opnieuw geld van het Rijk voor plekken waar stroom aan land komt van windparken op zee. Het bedrag van 49 miljoen euro wordt gebruikt voor onder meer natuurherstel en verduurzaming van bedrijven in de omgeving. Dat geldt als compensatie voor de overlast van de windparken. Nieuwe namen voor het Bevrijdingsfestival in Vlissingen. Dit is Antoon op de editie van vorig jaar. Dat dit jaar de Josti-band komt, wisten we al. En vandaag werd bekendgemaakt dat de band optreedt samen met zangeres Maan. Verder komen André Hazes, De Kik en Bilal Wahib op 5 mei naar Vlissingen. Straks hoor je wie de beste bolussen maakt. Eerst, middelbare scholieren in Zeeland maken de laatste jaren minder vaak de overstap naar het speciaal onderwijs. Dat komt mede door ondersteuningslokalen, waar leerlingen extra hulp en zorg krijgen. Scholen in Zeeuws-Vlaanderen werken daar al 10 jaar mee. De CSW in Middelburg is de laatste school in de provincie die nu ook zo'n ondersteuningslokaal heeft geopend. Met een feestje werd het nieuwe ondersteuningslokaal bij de CSW in Middelburg geopend. Een lokaal waar scholieren die dat nodig hebben extra hulp of zorg krijgen. Iets wat al volop aangeboden wordt in Zeeland. En de CSW is nu een van de laatste. Ja, we hebben heel lang nagedacht. En dat zeg ik een beetje lachend, maar dat is wel zo. We hebben eerst gekeken bijvoorbeeld bij het Swin College, Calvijn College. Nealenia, Kruisweg zijn we geweest om te kijken van wat doen zij en wat kunnen we daaruit van leren. We zijn in gesprek geweest met leerlingen, met ouders van CSW zelf. Om te kijken van wat zijn de wensen. Daaruit is gekomen dat het fijn is als er een vast team voor de leerlingen is. Er ramen en natuurlijk licht is in het lokaal. En dat er een prikkelarme ruimte is. En de ouders betrekken, ik denk dat dat in de baan van de dag soms ook vergeten wordt. Dus we proberen iedere keer met ouders op te trekken, de mentor erbij te betrekken en de leerling zelf. Met de opening van dit lokaal hoopt de school dat leerlingen minder tussen wal en schip vallen. De vraag die ze nodig hebben of het setje, dat varieert enorm qua grootte. En eigenlijk hoe eerder wij dat setje zouden geven, des te beter die leerlingen zouden uitrollen, zo gezegd. Maar als wij dus te laat zijn met het setje, dan zie je eigenlijk de situatie verslechteren. En we proberen ook wat meer aan de preventieve kant daarom te gaan zitten. En met dit ondersteuningslokaal is een belangrijke stap gezet. Ik praat erover verder met verslaggever onderwijs Marieke Kerklaan. Ja, nu dus op zo'n beetje alle scholen in de provincie zo'n ondersteuningslokaal. Ja, dat klopt. En dat moet ook wel. Want in 2035 moeten alle scholen zoveel mogelijk inclusief zijn. Dat betekent dat ze ook kinderen met gedragsproblemen of kinderen met autisme zoveel mogelijk op de gewone school moeten opvangen. En dus niet meer op speciaal onderwijs. En daar is dit dus een voorziening voor. En hoe werkt dat dan in zo'n lokaal? Nou, de meeste scholen werken met fases. Dus fase 1 is licht. Dan moet je denken aan lichte ondersteuning. Dus bijvoorbeeld iemand die heel even naar een aantal lessen wil bijkomen. Even tot rust wil komen. Een prikkelarme omgeving. En dat loopt dus helemaal op tot aan fase 6. En in fase 6 moet je het je voorstellen dat die leerling eigenlijk bijna alles in dat lokaal doet. Met ondersteuning van de docenten daar. En bijvoorbeeld dus bijna niet meer in een tussen haakjes gewoon lokaal Nederlands zit. Ja, nou doen ze dit in Zeeuws-Vlaanderen dus al echt veel langer. Het Swin College is heel positief, maar er zijn geen harde cijfers. Hoe zit dat precies? Ja, dat klopt. De school zegt geen harde cijfers te kunnen aanleveren. De zorgcoördinator die dus betrokken is bij het ondersteuningslokaal zegt wel degelijk dat het helpt. Zeker in de brugklas ook met de overgang van de basisschool naar
naar de middelbare school. En dat ze ook juist daar ziet dat die overgang makkelijker verloopt. En daardoor dus ook minder doorverwijzingen zijn naar het speciaal onderwijs. Ik wil nog wel even aantekenen van het is natuurlijk geen wondermiddel. Hè? Dus ik bedoel, kinderen die echt hele zware psychische problemen bijvoorbeeld hebben, daarvoor is een ondersteuningslokaal als dit gewoon echt onvoldoende. En betekent het dat er straks helemaal niet meer geen speciaal onderwijs meer is? Nou, die wens is er dus wel en met dat inclusief onderwijs in 2035. Maar zelf denk ik dat er altijd wel een groep leerlingen zal zijn die gewoon niet mee kunnen komen op een tussen haakjes gewone school. Ja, omdat ze dus extra ondersteuning nodig hebben en omdat er dus gewoon te veel prikkels zijn op zo'n gewone school. Dankjewel, Marika. Ja, hij is terug van weg geweest, de boluswedstrijd. Tientallen bakkers leverden vandaag hun perfecte bolus af om uit te maken wie de beste bolusbakker van Zeeland is en dus eigenlijk ook de beste van de hele wereld. 4 jaar geleden werd de laatste boluswedstrijd gehouden. Daarna is de wedstrijd gestopt omdat er te weinig vrijwilligers waren om het te organiseren. Maar goed, toen kwam Reindert, de proefbakker hier zo, en die zei tegen me, nou, zullen we het weer eens oppakken? Dus toen hebben we met z'n tweetjes opgepakt en enthousiast naar de bakkers gebeld. En dit is het resultaat. En de herstart van de boluswedstrijd kan op veel enthousiasme rekenen, want 28 Zeeuwse bakkers doen mee met de wedstrijd. Het is echt een unicum, dat hadden we zelfs 4 jaar geleden niet. Dus wat dat betreft zijn we qua organisatie heel blij. De bakkers brachten de bolussen vanmorgen binnen voor de uitgebreide test van de jury. En er zijn veel punten waarop wordt gelet. En de consument natuurlijk direct naar hoe ziet hij eruit. En een vakman die gaat meer structuur bekijken, de vorm. Die gaat wat dieper, maar die heeft ook wat meer vragen. Inmiddels is de jury eruit. Bakkerij Koppenjan met 3 vestigingen op Walcheren heeft de beste bolus van 2026 gebakken. Vanmorgen was het nog bewolkt, maar in de loop van de dag kwam de zon erbij. Het werd een graad of 15. Morgen is er meteen vanaf het begin veel zon en het wordt ook nog een stukje warmer dan vandaag. Prima weer dus om even een loopje te maken naar het stembureau. Morgen natuurlijk de hele dag aandacht voor de gemeenteraadsverkiezingen. En 's avonds om 9 uur begint onze uitslagenavond. We schakelen de hele avond naar alle gemeentes, brengen je de uitslagen en de reacties. Dat is morgen. Voor nu een hele fijne avond.